FC Emmen kent dit seizoen veel nieuwe spelers en een compleet nieuwe technische staf. In de rubriek Even voorstellen maakt u de komende weken nader kennis met al deze spelers en trainers. Vandaag in Even voorstellen. Josip Baric. 21 jaar. Zwelo VV Emmen. Gewoon buiten op straat, voetballen met vrienden. En ja, dat is eerst voetbal. De eerste club is Zwelo geweest. Hier vlakbij. En ja, dat was mijn eerste echte voetbalclub. Ja, dat was toen er dichtbij, meest dichtbij. Dus ja, daarom. Familie sowieso en vrienden, maar alle trainers wel iets. Hebben wel iets. Geleerd en zo. Hebben we me wel iets geleerd. Björn Zwicker, Arjan Doldersum, Nico Haak vorig jaar. En, maar de rest ook wel van de D's en zo. Ja, ik heb vorig jaar veel gespeeld bij hem. Dat nou, vooral en hij bleef me motiveren, zeg maar. Ja. Om hier te staan nu. In het begin was het wel flink aanpoten. Maar ja, het gaat steeds beter nu. Ja. Het gaat steeds beter. En mijn debuut. En ja, die keren dat we kampioen werden in de jeugd. In de A1, B1, twee keer B1. Ja, dat vooral. Ja, het was in de 87e minuut. En ik moest er opeens in omdat Sander moest wisselen. Ja. Dat was mooi voor mij, gelijk deze wedstrijd. Daar was ik best wel nerveus voor. Maar ja, alles sneller dan verwacht. Ja, mijn doel was sowieso een debuut maken. En ja, dat ging al heel snel. Ja. Dus ja, dat is mooi. Toen ik bij Zwelo speelde, kregen we een keer kaarten voor de wedstrijd hier. Dat was mijn eerste FCM moment. Ja, mijn doel was natuurlijk debuut maken, dat heb ik gedaan. Basisdebuut ook al gehad. Dus ja, mijn doel is gewoon vooral blijven ontwikkelen en minuten maken waar het kan. Of bekerwedstrijden of zo. Of oefenen. Handelingssnelheid vooral. Scherp blijven. Inspelpaas, aannames, dat soort dingen. Ik heb geen echte blessures zoals dat er nu toe gaat. Op een maandje geleden was het pas de eerste, maar ja, het ging wel goed tegelijk. Ja. Maar ja, we eten hier ook gezond en zo. Dus. Play-offs sowieso. Play-offs halen, ja. Moet kunnen. Dat komt wel goed, denk ik.